Goedemorgen. Goedemorgen. Je ziet, Ja. Ik kom er nog onder doen. je ziet al fanatiek bezig. Ja, moest Kleinkindje toch bezighouden, hè? Nou ja, we reden hier net langs. Ja. En toen dachten we van, oh, den bal is erover gegaan. Die gooit ze even terug. Toen reden we net weer langs. Ja. En toen zocht ik ook weer. Ik dacht, Dat is een spelletje daar, dan moest ik toch even met doen, hè? ja, Toch? ja, die held ook wel fit. Wie? Die kleindochter, die held ook fit. Ja, behoorlijk. Hallo. Als die geweest is, dan weet je het wel, joh. Ja, En- lieve. Huh? Hoe het steeg? Lieve. Yves. Oh, wat een mooie naam. Wie al dus Yves? 9. 9. En dit is het huis van oma? Dus ja, die worden weer, ja. Ja. Oké, en wie is wie? Dat is Marlies Kusters. Dat Is het ouders van mijn man. Mijn man heeft hij altijd gewoond. Ja? En daaronder met die nieuwe woningen daar, zou ik maar zeggen. Ja? die hele, Ja, ja. Daar heeft hij ouders op een gegeven moment zijn die daar gewoond en zijn weer hier komen wonen. Oké. En dat is inmiddels al 52 jaar woon ik hier. Ja. En waar is meneer Kusters op dit moment? Ik denk dat er binnen een avondrasje is. Kijk, Ja, dat bedoel ik. Ja. goed geregeld. Ja, dat bedoel ik ook. Lieve. Hey, en Yves, woensdag ook hier in het dorp? Ja, ergens. Ergens. Hij verstaat eigenlijk alleen maar Nederlands. Hè, lieve? Hij woont is van Roemenië, is het. Ah, ja, en de protten zich een plat, hè? Nee, sommigen niet, nee. Nee. Dus dan ga ik een vriendje van school halen en dan blijf ik hier een nachtje over en dan gaat hij daar weer naar huis. Oké. Dus is het nou Lieve of Yves? Lieve. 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 Oké. En ben je ook lief voor oma? Ja. Ja? En Ja, we lachen wel eens wat heb je af. hier ook geslapen dan? Ja. Ja? En wat doen jullie dan zo s'avonds? Film kijken of... Spelletjes doen. Altijd Kijk. spelletjes. Ja. En wat hebben jullie gisteravond voor spelletjes gedaan? Kruisje, bolletje en dammen. En wie wint er meestal met dammen? Oma. Het is goed in sparen, hè, lieve? Ja. Maar logeren bij oma is gezellig. Ja. En bij opa natuurlijk, hè? Ja. Ja, ja, ja. En wanneer ga je weer naar huis? Dadelijk, om 12 uur. Oké. En komen ze je dan halen of brengt opa je weg? Of Halen. oma? Oké. Heb je nog broertjes of zusjes? 2 grote. En logeren die ook wel eens in je oma? De broers en de... Kom- Nee. Die logeren hier niet? Die zijn al heel groot, hè? Ja? Ja. Wa- Hoeveel groter dan? 28, hè? Ja, Als ik en het goed- 24 of 25. Oh, dat is een verschil. Ja, Christus heeft nog een andere partner. Ah, ontmoet, oké. hè? Ja, ja. Maar is wel zo leuk om een grote... Is het een broer en een zus? Ja. Nee, 2 zussen. 2 zussen? Oké. Maar dat is wel gezellig? Ja. Oké, nou dat is het belangrijkste, hè? Maar die wonen al niet meer thuis, hè? Die wonen ook ver van jullie weg, hè? Nee, hier, mijn jongste zus die woont bij ons. Ja, in de buurt. In de buurt. Oké. Ja. Zo, dan kom je op televisie, lieve. Word je Hoe vind je beroemd? dat? Hoe vind je dat? Weet ik niet. Daar kun je straks nog even over nadenken. Kun je een nachtje over slapen of je het echt leuk vindt of niet. Hey, en wat vind je nog meer leuk om te doen, lieve? Tekenen en knutselen en dansen. Oh, dansen, inderdaad. Wat cool. Altijd Je bent het echt, ene. Ja. je bent echt een creatieve meid. Ja, Tekenen en knutselen. En wat knutsel je graag? kawaii. Sorry? Kawaii, dat zijn hele schattige diertjes. Ah, Dat is allemaal wat van deze tijd, hè? ja, nee, dat is mij. Ja, ik heb ook al een grotere dochter, dus Oké. dat weet ik even niet. Ja. En maak je dat van papier? Ja, Oké. En wat kun je dan, en hoe groot zijn die diertjes dan? meestal zoiets.
En hoe lang doe je erover? Kwartiertje, half uurtje. Oh, oké. En wat teken je graag? Flamingo. En waarom flamingo's? Vind je die leuk omdat ze zo'n rare kleur hebben? Ja, en omdat ze op één been staan. Kijk, heb je dat wel eens geprobeerd? Ja. Lastig hè? Ja, bij de dansles. Op de dansles deed je net alsof je een flamingo was. Ja, want toen mochten we met carnaval verkleden. En toen ben je als flamingo gegaan. Ja. Ja, klopt. Ja. Maar, ik neem aan, je bent niet voor niets op dansles. Het was niet alleen maar op één been staan, maar het was... had je dan ook een flamingo dansje of zo? Nee. Wat voor dan? We deden gewoon onze dans en gewoon nog baantjes. Baantjes? Ja, dan moet je allemaal kuntjes doen. Ah. Ik durf het bijna niet te vragen, lieve, maar kun je ons iets laten zien, een kunstje? Ja. Ja, super cool. Nog eentje? Ja. Nou. Goed hoor. En hoe lang doe je dat al? Ik denk ongeveer 3 of 4 jaar. Oh, toen was je nog heel klein toen je ermee begon. Ja. Maar dansen blijf je wel doen? Ja. Want wat is er het allerleukste aan dansen? Ik denk toch wel het bewegen. Ja. En gaat oma wel eens kijken? Als er een uitvoering is, ga ik kijken. Ja? Ja, 2 jaar niet natuurlijk hè, met de corona. Maar dan ga ik altijd wel kijken. Ja. Oké. In de orangerie en in de IC. Zeg je het goed? ANC. Easy. De AC, ja. Ja, ja. Oh, dat... Uit het ook optreden is, ja. Hey, jij treedt wel op grote podia, hè? Ja. Wauw. En is dat van de dansschool uit dan? Ja. Cool. Ben je dan niet zenuwachtig? Nee. Niet? Nee. Nou, maar dat verbaast mij eigenlijk ook niks, lieve. Want ik vraag aan jou of jij even een paar kunstjes wilt doen en je doet dat gewoon. Goed hoor. Hey, en wat doet oma Geer in de vrije tijd? Wandelen, fietsen, altijd met geen boete zijn. Heel Ja? veel boete zijn. Ja, een tuinwerken, ja. Lezen, spelletjes, die dingen allemaal. En sociaal bezig zijn natuurlijk met vriendinnen ook. Ja. En wat doet je met de vriendinnen? Die wil nu toevallig gewoon in tour, dus dan wil ik eerder gewoon zich gewoon niet naar tour en dan wil ik toch wandelen of fietsen. Dus het eerst hier in Berg gewoon, die deden we dat om en om. Maar nu word ik naartoe, want dat is ook heel mooi. Ja. Ja. Dat is echt heel mooi, vooral dat nieuw complex hoor. En dat water. Dat is heerlijk zitten daar, dus echt op zijn vakantie hebben ze daar zitten, was ze iets voor te gaan. Ja, en goede vriendinnen die moesten aanhalen, hè? Die moesten hier halen. Ja, dat klopt. Heel, ja. Oké. Naar wie ben je aan het zwaaien? Ja. Hey, hallo! Kim papa de molen. Nou, kom papa aangedanst. Ik bedoel aangefietst. Lieve, hoe heet papa? Ed. Ga je nou op de fiets mee terug dadelijk? Ja. Ah, ik dacht die komt met de auto, maar die komt gewoon aangefietst. Ja. Lekker weer, hè, lieve? Toch? En lieve vindt het chic, hè? Achterop. Maar je hebt zelf ook een fiets, neem ik aan. Ja, bij mama. Oké. Is dat een flamingo fiets? Nee. Nee? Nee. Ook geen vette kleur of zo? Niet heel erg. Hé, wanneer heb je weer een uitvoering? 20 mei? Wat? 20 mei? Ja. Oh, dat wist ik nog niet. Oké, leuk. En wat moet je dan doen? Ja, gewoon onze dans doen en moet ik 2 keer dansen. 2 keer. Ja. En waar wordt dat opgevoerd? Ook in de AC. Oké. Oh, is een hele coole plek is dat, hè? Ja. Ja, oude fabriek. Ja.
Ja, spannend. Hey, en met z'n hoeveel doen jullie de dans dan? Meestal met z'n 15e, maar soms ook met z'n 18e. Wow. En sta je vooraan of achteraan? In het midden. In het midden. Nou, kijk, draait alles om jou. Hey, en op welke muziek dansen jullie? Go. En is dat de naam van de muziek of is dat de artiest? De naam. Oké, maar artiest weet je niet. Nee. Nou, maakt het niet uit. Hey, beloof je me dat je ook na vandaag altijd lief voor oma zal zijn? Ja. Volgens mij is dat Ja. veel lever wensen ze niet, of wel? Nee.